Er wijnen in Ljouwt en omjouwing zo'n 1500 Koerden. Ze vielen haar ontnota aardig veilig in Friesland. De onslag van Vreed op de Ljouwter Koerd Sarza maakt het daarom diepe indruk op de Mienskip. Dat was schokkend. Dan voel je gelijk als mens ten eerste, maar ook als politicus en ook als Koerd, maar ook als Nederlander hier, dat je niet helemaal veilig wordt. Stel maar, nu wordt met mes iemand gericht eigenlijk met de bedoeling om diegene te vermoorden. Maar later, je kan ook denken aan een grote aanslag. De 64-jarige Sarza was vretemidje in zijn auto bij een mesongeval troch de 38-jarige man. Dat er een afspraak mee hier. Die man komt, Likos Sarza zelfs, uit Iran. De Koerdische vereniging vindt nou dat Nederland wel wat kritischer schenken naar visumaanvragen van Iranezen. In dat pleit werden de Koerden stiepen troch het Ljouwter Kamerlid Harry van der Molen. Die stelde de juster Kamervragen over. De Koerden vielen haar net altijd veilig. Ik voel me eigenlijk, om eerlijk te zeggen, voel ik me ook niet veilig. Ten eerste voor mijn eigen, voor mezelf. Omdat ik ook bezig ben met de politiek, ook bezig ben met de vereniging, Koerdische vereniging. Misschien is het wel grote woord om te zeggen, ja, ik voel me niet veilig. Maar ja, als u zoiets ziet, zo makkelijk gewoon iemand anders gaat gewoon aanvallen, dan voel je ook echt als een activist, op welke manier dan ook, dan voel je wel iets minder veilig dan een gewoon burger. De Koerdische vereniging is nou van doel om in Oelis met de familie Sarza een manifestatie te organiseren tegen politiek geweld en van meer veiligheid. Wanneer het is een manifestatie krijgt plak financieel is nog net bekend.